Als kind groeide ik op tussen de weilanden. Uitgestrekte groene graslanden, geordend door slootjes. Urenlang viste ik aan de rand van dit water naar kikkerdril. Dit was mijn onbezorgde speelruimte, de plek waar tijd er niet toe deed. Dit was vrijheid, zorgeloosheid. Hoe ouder ik word, hoe meer ik besef dat ons land, Nederland, een unieke verzameling is van uiteenlopende landschappen, die net zo karakteristiek zijn als die uit mijn jeugd. Van heidevelden, zandverstuivingen, oude moerassen en gebieden van taai veen. Een bonte verzameling gronden, met daarop een bonte verzameling bewoners. Maar in grond schuilt ook gevaar. Een potscherf verstopt in een grote berg zand voor ons huis kerfde als kind mijn huid open. En ook op de bevroren bospaadjes op weg naar school kon je een lelijke smak maken. Dit zijn een paar van mijn verhalen over ons landschap en de grond waarop we leven. Ik ben benieuwd naar verhalen over de grond die ons draagt. Daarom ga ik dit jaar als theoloog des vaderlands op zoek naar deze verhalen. Hoe grond ons inspireert, of juist klem zet. Hoe grond verbindt of verdeelt. Wat grond zegt over wie wij zijn. En hoe wij zelf grond zijn. Gemaakt van dezelfde stof als de bodem die ons te eten geeft. Ik ben Mirella Klomp. En vanaf vandaag ben ik theoloog des vaderlands.